Ja, en dan zeg je nou een keer oude beelden van netten, breidje onder oren, wilge, tien, vlechtje, ja, seine, harkje, de waskdwaan op een wasboert of koolmelken. Ja, het zijn alle hier bewegings die je net een soort machine. Het zijn zogenaamde haast vergeten bewegings die het in een speciaal digitaal museum opslaan vormen. Althans, dat is het plan van Simon Thijsma van de provincie en Tim Laning van de Grendel Games. Welkom heren, fijn dat je hem er binnen. Dit is een beweging die zeg je inderdaad net een soort meer, maar die moeten dan in een digitaal museum. Tim, ik begreep dat het, ja, je in beide kamer ongeveer op het idee, maar Tim, hoe zie je het? Waar komt dit bij? Nou, het is ooit, we zijn ooit samen naar Japan geweest. Daar hebben we een samenwerkingsverband gesloten met de Universiteit van Fukuoka in Kyushu. En daar was een meneer, professor Genda, die een dans zag in Zuid-Korea. Alleen maar gedanst door vrouwen. Een dans die al vele duizenden jaren bestaat. En die dans verdwijnt. Dat komt met name door krimp. Dus meisjes vertrekken op jonge leeftijd naar Seoul. Een paar 100 kilometer verderop. En die dans die verdwijnt als het ware. Dus die dans is in 3D overgenomen. Maar er kwam uiteindelijk een 2D-filmpje uit. En dat is zo zonde. Want dan kun je die beweging eigenlijk niet meer analyseren. Om het echt vast te houden. Ja. Dus het is in een museum, dat doe je vaak in. Dat dingen die je koesterde, die bewaar je. Hoe zou jou dit van je dan? Ja, ik wie een les in Berlijn en daar wie in het fotografiemuseum. En daar zijn dus fotografie is ontstaan om architectuur en ambachten vast te lezen. Nou hebben we nieuwe mogelijkheden om die ambachten vast te lezen. En we weten nooit of we die beweging in de toekomst gebruiken willen. Nee. Bijvoorbeeld dat is in aanvulling op wat Tim zei. Wij hebben bijvoorbeeld les op de TU Delft. En dat vertelde de hoogleraar ruimtevaart en luchtvaart. Wij gaan in de toekomst composieten broeken voor het vliegtuig. En daar broeken we een breitechniek voor. Maar misschien is die breitechniek straks verdwenen. Ja. En dat wie een mede een aanzet. Dat wie een breitechniek die ik broeken bij viskersnetten, toch? Ja, nou, en dat viskersnet is een beetje een oorverhaal. Er wie een man die vertelde, de voorzitter van het topgebied water. En die zei, toen vertelden we een beetje uitwisseling welke projecten we al hier doorgaan. En toen zei ik van, wij zijn bezig met een museum of Almost Lost Movements. En toen zei hij, goh, wat interessant, want ik hier ooit eens een opdracht bij TNO. De raketten in Afghanistan, of die aankomen op de tanks in Afghanistan, die moesten afvangen worden. En toen had DSM een hele sterke vezel ontwikkeld. En dan had een visker uit IJmuiden had die vezels in elkaar gezet om het net voor die tank dus dan komt zo'n oude ambacht weer waarom. Ja, dus eigenlijk zijn al die oude bewegingen, die hebben best nog wel een toepassing. Ja. En zullen wij even zien als een oude beweging? Daar heb ik even wat beelden zien laten, want je hebt er een heel stuk werk van gehoord. Het signen menen, nou dit is, de kistel even zeggen wat dit is. Nou dit is weer na je beeld, maar dit deden ze vroeger dus, hè? Ja. Wat is hier zo bijzonder rond deze beweging? Nou, deze beweging wordt eigenlijk niet meer uitgevoerd. Nee, ik het meer voor de regen net heel lekker. Nee, dat klopt. Maar die beweging die is natuurlijk eeuwen uitgevoerd. En die beweging heeft misschien best nog wel toepassing. Als je kijkt hoe de halm op deze manier zeg maar, wordt verwerkt op het land, dan is dat heel anders dan met een automatische maaimachine. Maar waarom was deze beweging dan bewaard? En deze beweging hebben we opgenomen als een soort test. Ja, dat kan ik even zien, daar heb ik beelden van hoe je hem die test dienen. Maar waarom moest deze? Omdat dit een beweging was die wij goed konden vastleggen. En waarbij we een heleboel technologische dingen konden testen. Dat is eigenlijk prachtig om zo'n oude man met deze digitale techniek. Maar ja, wat reden erom? Dat is dan de vraag. Ja, maar dat is... Je kiest net de kogel met je houden, bij deze beweging. Dit is altijd de vraag met innovatie, wat haast eraan? Ja. Dus er is iets, er is een beweging en die verdwijnt. En er wist nooit of dat in de toekomst weer broeken kerst voor oren dingen. Want er zijn zoveel ontwikkelingen gaande in robotica, in kunstmatige intelligentie en dat soort dingen. En ik denk dat dat heel wichtig is. En ik denk dat juist in Friesland het heel interessant is, omdat we heel veel ambachten hebben die aan het verdwijnen binnen, maar heel specifiek aan deze regio bouwen binnen. Ja. En ik denk dat we ons daarmee onderscheiden kunnen. Want hoeveel ideeën heb je nog meer? Op wat voor beweging kunnen we nog meer denken? Nou, dit gaat om honderden bewegingen. Die bewegingen we gaan ook niet alleen bewegingen hier uit Friesland opnemen. We zijn bezig om in samenwerking met een heleboel verschillende partners bewegingen vast te leggen. Dat gaat van zeg maar het vermengen van pigment voor restauratie tot baarmoederbesparende oncologische laparoscopische ingrepen. Zo. Al die dingen die gaan wij proberen vast te leggen.
En het leuke daarvan is, als je ook kijkt naar het succes van YouTube, dan zie je dat die DIY-channels, zeg maar do-it-yourself channels, die zijn ongekend populair. Wat wij hiermee kunnen doen met deze techniek, is het in 3D vastleggen en mensen dat vervolgens gewoon op hun mobiele telefoon of met een tablet laten bekijken, terug laten spoelen en heel exact kijken hoe zo'n beweging gemaakt wordt. En daarmee kun je ook dit soort vaardigheden zelf leren, wereldwijd. Ja, heb je nog een beweging wilt u nog een beweging uploaden? Dat kan ook, hè? Als u een beweging heeft die is echt specifiek voor u, dan... Ja, maar het sluit heel mooi aan. Hè? Dus sowieso ambachtelijkheid. Ik denk dat dat ook in ons vak natuurlijk heel belangrijk is. Maar ook de innovatie. Hè? Ook bij ons zijn we bezig met virtual reality. Om mensen via een bril te confronteren met een angstwekkende situatie. Waarmee ze op die manier, zonder dat ze zelf naar buiten hoeven, kunnen oefenen. En dat zie je bij allerlei typen problematiek. Dat digitalisering een steeds belangrijke rol in gaat nemen. Ook in ons vak. Ja, en die digitalisering maakt het mogelijk om overal in de wereld dit soort dingen te doen. Ja. Dus je bent net meer afhankelijk van de kenniscentra die in de grote steden zitten, maar dan kun je dingen op eilanden doen of in de noordelijke schil van Friesland. Ja. Dat maakt het juist interessant. Het voegt eigenlijk juist, denk ik, voegt iets daar aan de gereedschapskist van de mensen die daar al wonen. En dan mag maar zien wat er gebeurt. En ik denk dat dat een interessante dat is zeker. iets is. Er moet nog wat geld komen, leuk uit Europa. In april jaren we dat, hè? Wanneer is dat? Klopt. Eind april. Eind april. Ja. En dan jaren we wij hoe heet het ook alweer in het Engels, je museum? A Museum of Almost Lost Movements. The Museum of Almost Lost Movements. Het is misschien wel interessant om te vertellen, we hebben een Museum of Lost Movements en dat is ook clear, want het is verdwenen. Ja, dat is verdwenen. Oké. Nou, succes heren. Bedankt in ieder geval dat je hem dit doet. Ja,